Zo, hier heb ik nog mijn blikje boek. Ja, van alles. Die. Zo, daar zit een sigaret in. Hup. Hoe het ontstaat is, dat is ontstaat. Mijn vrouw en ik gaan dan uit fietsen. En dan gaan we een plastic poetje in de fietstas en dan zachten we die blikjes op. En die gooi ik in die blikcontainer. En zij is het ontstaat. Maar dan op een gegeven ogenblik vond mijn vrouw is een mooie. En toen zei die koest ik wel zo sparrie. En dat moeten ze nooit in mij zeggen, want dan ben ze verkeerd bezig. Dat weet ik zelf wel, maar ik wil me zeggen, ik ben zo spaderig en dat zit nou één keer in de game, daar ken ik niks van. Nee? En wat is het mooie daarvan? Ja, dat kan ik je net uitlezen. Nee, hè? Nee, daar heb je geen woorden van. Maar hoe komt jou als jou iets zeggen waarvan je denkt, ja... Ja, dan begint het direct te draaien. Dan denk ik, ja, dat moet ik hebben. Ben wij bezig om moeder aarde te vernielen? Wij mensen terug huis hebzucht? Dat vind ik. Dat is een vraag, maar wat is het antwoord dan? Ja. Schepper die komt uit de container bij, dan er een stok weer steken. Hel is die stokken net uit en dan kunnen we een nijbroeken. Nee, voeten. Dat zit dan ik betaald hier. Maar daar heb ik zelfs een stok in maken, dan kan je eens hier op haast slaan, hoor. Hier op hazen slaan? Nee. Het is moeilijk uit te lezen en ik kan het net letten. Dat is het eigenaardige. En wordt het wel eens wat een obsessie? Ja, wel wat. Daar moet ik blikstenders aan denken. Ja, dat je net overal maar in klauwen. Nee. En het grootste is dat ik moet er eerlijk om komen. Dus dat zo, je komt maar koper wat dubieus is, wat het waar komt. Nee, dan dat wil ik absoluut niet hebben. Dan ga je er niks mee te Nee, dat wil ik niet hebben. Ik moet wel weten hoe of wat. Nee. Eerlijk duurt het langst, zei wij een spreekwoord in het Nederlands. Zo, ik heb natuurlijk nog een paar van deze lezen, maar die traap ik in elkaar. Want het gelijk is daar heb ik niks aan. Waar wil je nog heel gelukkig van als ze iets del brengen? Nou, het is een mooi stukje koper terugbrengen. Ja, het is hè? Ja. Ik heb maar eenvoudige middelen, een lotje, en kram erop en wat mes. Nou, dan doe ik zo. Dan haal ik dat mes uit losse hoorn en haal ik er even een stukje af, zo. Dit haal ik even door de kram heen, zo. Dat ding ik even mooi, zo, mooi. Nou, dan lees ik het zo. Nou, dan loop ik het aan en zo, dan is dat zo. En dan kun je ook dat oren er samen al lopen. En dan heb je een mooie tree. Vind je weer wat? Ja. Wat is dat? Wijken. Zo. In de bos. Zo. Zo moet het. Goeie! Goeie. Wat ben je oud, man? Ik ben even aan het snelheid controleren op 20 kilometer. Hier bij de verkeerslichten. Aha. Dat is een raar kruisje, dat wordt al aardig wat rieten hier. Hè. Ze rieden hier met dik 100 voor de kruising en dan zijn de mensen die proberen naar Krek even trot oranje heen te komen. Dus vandaar. En die snippen jou dan? Dat is al de bedoeling, ja. Doe je dit vaak? Ik doe dit ongeveer 3 tot 4 dagen in de week. Zo. Ja. Dus je bent een professioneel flitser? Nou, professioneel. We zijn er voor opleid, laat het zo zeggen. Wat vind je nou leuk om een flitser te wezen? Nou, leuk. Het gaat erom om verkeersveiligheid. Dat is belangrijk. Want zolang wat wij bezig zijn, ik doe het al een paar hier,
Maar we kunnen dus merken dat de snelheid er aardig uitgaat. En dus het aantal ongevallen en het aantal dieren is aardig zakken in de loop der jaren. En nu is de bedoeling om het in ieder geval probeer je nog minder dieren te krijgen. En in ieder geval om het te handhaven, dat het net weer omhoog gaat. Ja. Dat is de bedoeling. Maar en als je nou op een feestje zit, is vrij, wat doe je voor werk? Vertel ik het mij gemak. Ja? Ja, ik had er helemaal geen probleem mee. Maar wat is er de meesten dan? Nou, er zijn mensen die vinden dat allemaal flauwekul, natuurlijk. Want dat zijn vaak de mensen die te hut rijden. En ja. Maar Jerry, ik heb kennissen die, nou ja, die gaan er al vanuit dat ze ongeveer 1000 tot 1500 euro kwijt zijn aan bekeuringen. Dus die door dat gewoon mee opzet. Want die gaan op hun manier altijd haast. En ik denk, oh, je gewoon wat rustig aan de regels houden. En de afstand hier in Nederland ben net zo groot dat je naar een grote winst mee gaat. Dus dat had verder helemaal weinig nut. Waarom eigenlijk alle politiemeesten een snor? Dat weet ik net. Voordat ik bij de politie kwam, hier kwam al. Dus, ik ben net beter gewend. En ik denk ook hem voortskeren wat, maar dan zal wel nergens op liedje. Dat zal het probleem wezen.